In de vorige aflevering bezochten we de prachtige stad Visby op Gotland en bezochten diverse plaatsen op dit mooie eiland. We maakten een rustige oversteek naar het eiland Öland, waar we een nacht voor anker lagen in een verder vrijwel verlaten baai. De afgelopen maanden zeilden we onze Eva over de Noordzee naar Denemarken en via de Oostzee naar de Baltische Staten. We zeilden verder noord naar Finland en vandaar naar het westen tot Mariehamn en vandaar zuidwaarts via Gotland naar Öland. Deze aflevering begint na ons vertrek van de ankerplek bij Öland. Nou, vertrokken onder zeil, hè? Ja. En we gaan lekker mooi op het fokje. Het doel is vandaag waar de wind ons brengt, hè? Het vasteland. Ja, het vasteland. We zijn op Åland, dat is een eiland voor de kust van Zweden, de oostkust. En we gaan nu naar het vasteland van Zweden. En het doel is om zo langs de kust zo naar beneden te hoppen in dagtochtjes en dan. Nou, het is een beetje een grijze dag vandaag, maar daar achter mij, even kijken hoor. Daar, mooi rood huisje. En daar, zie je dat? Is een vuurtoren en die heet Lange Erik. Ja, je moet dat lange waarschijnlijk anders uitspreken, maar wel grappig. Lange Erik. Tweede poging om een ankerplek te vinden. Ook deze staat op de kaart van Navionics. We gaan eens kijken hoe die er in de praktijk uitziet. Of we het breed genoeg vinden. En nou, we verlaten dit mooie plekje weer, want we vinden de ankerplekken te smal, te klein. En één plek die er wel wat ruimer uitzag, daar stonden allemaal borden van niet ankeren, niet ankeren, niet ankeren en kabels. Dus dat vinden we ook niet zo'n goed idee. Dus we gaan nog een klein stukje zuidelijker en hopen dat we daar een goed plekje kunnen vinden. Weer tussen allemaal rotsjes en eilanden door. We gaan het zien. Ons ankerplekje voor vanavond. Kijk nou hoe mooi. En nog een huisje op dat eiland. Dat kun je bijna zien, denk ik, omdat je tegen de zon in kijkt.
zomerhuisje, denk ik. Onze Eva ligt voor ons gevoel een beetje achterover. Niet veel, iets meer dan een graad, maar over de hele lengte betekent dat dat haar achtersteven wat dieper ligt en de boeg wat meer omhoog. Aan bakboord ligt bijna 200 kilo lood, bij de bouw aangebracht om het schip in evenwicht te trimmen. We besluiten bij wijze van test om het lood van bakboord naar voren te brengen om te zien of we haar wat rechter kunnen trimmen. Het is een prima sportschooloefening om al dit gewicht te verplaatsen en voorin in een klein vakje te bergen. Maar het lukt prima en Eva ligt wat meer rechtop. Zij het dat ze nu ook een beetje naar stuurboord hangt. Detail. Daar is de zee. En dit is ons ankerplekje. Best oké, dacht ik. We hebben vannacht hier heerlijk voor anker gelegen. En we liggen nog steeds op dezelfde plek, dus dat is goed nieuws. Maar nu gaan we het anker ophalen. En dan gaan we eens een stukje verder varen richting Kalmar, tussen Öland en het vasteland van Zweden door. Nou, dat was onze ankerplaats van vannacht. Prima plekje. En nu maar door naar richting Kalmar. Kalmar of in de buurt ergens. We hoeven niet zo nodig naar de stad. We kunnen zo weer ergens verankeren. Dit is de Ölandbrug, een van de langste bruggen van Europa. De brug verbindt het eiland Öland met het vasteland van Zweden. De brug is 6 kilometer lang en bij openstelling in 1972 de langste brug van Europa. Kalmar. Toch even zeilen, hè? Ja. Laatste stukje onder de brug door. Dachten we nou naar de eerstvolgende haven. Maar ja, dat was tegen de golven in, of tegen de wind in boven op de golven. We gaan nog maar een slagje maken. Eerst een stukje naar die kant en straks naar die kant. Iets rustiger denk ik. Ik heb misschien ook wel sneller zelfs. Dan tegen de golven op de boksen. Ja. En even tekenen.
Na een mislukte ankerpoging leggen we in het piepkleine haventje van Ekenes, ongeveer 10 mijl zuidelijker van Kalmar. De volgende morgen vertrekken we vroeg. Het is mistig en dat zou het tot ver in de middag blijven. Hallo. Goed opletten? Ja, op de tast. Ja, op de tast. Gaat iemand de stok voor uitdoen zo? Nou, ik zie de eerstvolgende staak al, dus Ja, dat is mooi. gaan ze staak naar staak. Oh, van boei naar boei. Niemand kan controleren of ik de horizon recht heb. Dat zou weer fijn zijn. Ja, het goede nieuws is, dat zie ik in het display. Vandaag hebben we de hele dag in de mist gemotord. Niet echt veel aan. Het wordt ook een beetje koud nu, omdat het allemaal zo nat is in de mist. Het zonnetje was wel lekker, maar nou, we zijn blij dat we er bijna zijn. We gaan naar eiland Oetklapan. Dat ligt hier achter. Kijk hoor, daar. In de mist. En ja, ik denk dat we met een uurtje wel vast liggen daar. Vandaag zeilen we langs de Zweedse oostkust zuidwaarts van Ekenes naar Uutklippan. Uutklippan is een Zweedse vuurtoren en de naam van 2 kleine eilanden, Södra-Skär, Zuiderscheer en Norra-Skär, Noorderscheer. Hier zie je hoe we tussen de rotsen en golfbrekers naar binnen moeten varen. Dit zijn de meest zuidoostelijke eilanden van Zweden, gelegen op ongeveer 25 kilometer ten zuiden van Karlskrona. Op de eilanden staat al sinds 1789 een vuurtoren, toen er een korflicht in gebruik was. In 1988 werd Uutklippan uitgeroepen tot natuurreservaat. Hoewel de eilandjes midden in zee liggen, is de haven zeer goed beschut tegen wind en golven. Tja. Ik zeg tja. Best klimmen hoor. Uutklippan bestaat uit 2 eilanden en je legt aan het ene eiland aan, in de ene haven, zeg maar. Kijk waar we nu liggen. En je kunt dan met een roeibootje, wat hier gratis te gebruiken is, naar het andere eiland om dat ook te bekijken. Dus dat hebben die mensen gedaan die daar met het roeibootje aankomen. Vandaag zeilen we van Uutklippan naar Karlskrona. Karlskrona is al ruim 300 jaar basis van de Zweedse marine, vergelijkbaar met Den Helder in Nederland. Terwijl we de archipel invaren zien we diverse oefeningen en passeren we een haven met onderzeeërs.
laatste haventje bij Karlskrona, wat we nu toch maar gaan verlaten. We gaan Karlskrona niet eens bekijken. Dit is oostenwind vandaag en dat treffen we niet vaak. En we willen naar het westen, dus ja, daar gaan we toch maar even gebruik van maken. Jammer maar helaas. We gaan wegvaren door in de voorspring te varen. Dat zal ik even laten zien. De voorspring zit er nog op en de bal hangt daar. Kan je dat zien? En Ben gaat straks achter losmaken en dan de boot eens vooruit zetten. Dan gaat de punt naar de kant toe. De achterkant komt dan dus vrij en dan kan je op het allerlaatst voor losgooien en achteruit wegvaren zonder problemen. Dat is het idee. In een volgende aflevering zeilen we in een ruige tocht met oostenwind naar Simrishamn en vandaar door naar Ystad. Wil je ons blijven volgen? Schrijf je dan in op onze website www.seelingeva.com voor de nieuwsbrief. Kijk op de diverse social media en abonneer je op ons YouTube kanaal. Wil je weten waar we nu zijn? Kijk dan op onze website en klik op Waar is Eva? Je ziet daar bijna per dag actueel onze route, waar we zijn en wat we doen. Dankjewel.